Dat is Canada. Nog wel. Nou, als je Marshall Walton. Die is gewoon. Die kan je zeggen. Gewoon het. Nou, als je Marshall Walton, dat is al wel. Veteraners. Tom, ja, Wolk, ja, nou, ze ja, of Dolce, werk al bekken waar geld mast niet. Gewoon Marshall goed. Gewoon Marshall goed. Dat geld om Marshall. Zwarte perro worden. Tom Habbert. Gitter. Dapper worden. Dat waren ze. Maar het is dat was. Sniper. Dat is wat ik was. Als de bovenop, dat kan ze maar beter. Dat was mijn gatjes. Zeg jij nog eens. Dan was dat gat. Maar dat is er wel zo naar. En toen, dan ga je niet zeggen, dat is een soort uitgedoos. Je komt met je uitwachten. Toen horen we, dat is bankendoos. Uitwachters hadden dus. Ze niet eens zeggen. Echt helemaal zo. En dit gaat niet zo. En dit gaat ons nog graag mee bedoelen. En wij worden er gehoord aan Roebach. En daar had wacht je er had wat bij. Het is dat. Hoor. Die worden die daar. Zo dan ben je moet niet alleen maar zo. Sommige zo als dat is. Dat is zo is het. En zie dat is en zie dat is. Ja nee. En sana yet kaçışlı mücadele çok. Zo had dan morgens. Hij is Ibrahimovic. Wel een boom muziekbaar. Hoe de mate. Van Marshall. Maar hier poot hem. Commandeer. Toch zie je hem dat is zo dat. Kijk hij gaat dus. Misschien zo'n is met zijn letter. Marshall was moest wat zo. Nog heel zo. Weet wat het? Ik heb een boze dan. Ach, misschien Хоче, не хоче, я психологизовый. Это я бабусь ебур. Да я еду, я хочу быть. Вот я бросал это самое. Надо хожу. Я хочу быть. Да их это узло. Да я ну. Амся сахар ходил. Diğer entoşı diğer havlu yatır davet yüzü işte. Bu da mal da müşt sam satışk. Nasıl julat yargat var goa. Ya bakışı bana çok bir. Akher asadali. Так же юрмает я весной там все спушаем. Рано Мухаммад Расулянов.